de ministers geluisterd, soms hier en soms vanuit mijn kantoor. Ik denk dat het enigszins is aangegeven, maar ik wil ook extra aangeven dat op een aantal ministeries, behalve de zogenaamde quickscan die we hadden aangekondigd om die overdracht te kunnen formaliseren, dat bij een aantal ministeries het toch wel nodig zal zijn om gewoon auditbureaus, accountantsbureaus of hoe je ze wil noemen, in te schakelen om de stand van zaken behoorlijk vast te leggen. Er zijn sterke aanwijzingen op sommige ministeries dat er toch wel flink corruptie is geweest. We hebben de minister van Sociale Zaken gehoord en we moeten haar beschermen. Omdat ze door moet gaan met uitkeringen. Je kan het niet stoppen. Dus het is een ongoing proces. Dus dat betekent dat er behoorlijk moet worden vastgelegd waar de zaken nu staan, zodat ze straks niet in een verwarring terechtkomt van wat er nu is en wat zij dan heeft gedaan. Dus we gaan daar zeker naar kijken en zo transparant mogelijk ook, wanneer het zover is, daarover informatie geven. Er is een beschermingswet, maar goed, dat is een ander issue. Ik heb gevraagd aan de minister van GBB om voorlopig alle uitgiften stop te zetten. En hij heeft me toen geantwoord, ja, maar dat gebeurt via het kabinet van de president. Dat was nieuws voor mij, dus ik bedoel, ik wist niet dat ik zo'n commissie had op mijn kabinet, waar het niet thuis hoort. Maar goed, ik heb de minister aangegeven dat wat er ook gebeurde, of gebeurde op het kabinet van de president, dat bij wet het uitgeven van grond is toegewezen aan de minister van GBB. En de president als uitvoerder, als degene bij wie de uitvoering berust, die mag verschillende dingen doen, behalve als het bij wet aan een andere instantie is toegewezen. Dus de president is niet bevoegd om grond uit te geven. Dus, nee, de minister, de vorige en deze, die zijn bevoegd om de zaken te tekenen. Maar er is ook wat betreft grond, en ik denk dat het niet vreemd is, ook voor de leden die er de laatste jaren hebben gezeten, een vrij onoverzichtelijke situatie. De huidige regering stelt zich op het standpunt dat de uitgiftes over het algemeen niet conform de wet hebben plaatsgevonden, omdat geen enkel van die uitgiftes is gepubliceerd conform de wet. Maar sommige mensen hebben misschien grond gekregen waar ze al jaren wachten op een beschikking. Dus het wordt geëvalueerd en waar het correct is, dan zullen we het correct maken door die publicatie te doen. En waar het zomaar in het wilde weg is gebeurd, dan zullen we ons houden aan de wet. Het algemeen beleid hebben we natuurlijk in ander verband vaker aangestipt. Maar ik wil heel kort vandaag, omdat het in feite in september meer uitgebreid zal gebeuren, toch wel aan het parlement aangeven een aantal zaken. De minister van Financiën heeft al aangegeven dat we natuurlijk de begroting van 25 nu behandelen. Er is al uitgegeven op die begroting. Er is in feite, als ik het goed heb begrepen van de minister, was er begroot tot ongeveer augustus. En daarna zou er niet meer met die begroting kunnen worden gewerkt. Dat betekent dat in feite er onderbegroot was. Dus het begrotingstekort zoals dat was gepubliceerd, dat was niet correct. Want de begroting was niet over het hele jaar. Lonen, salarissen, vaste lasten en uitgaven die ook nog zijn gedaan. Zoals die koopkrachtversterking die niet op die begroting stond, maar die uitgaven wel zijn gedaan. Dus we moeten met elkaar gewoon de conclusie trekken dat er een bepaalde situatie heerst en dat de huidige regering dan de correcties moet doen. En we komen daar niet onderuit. Dus het werkelijke begrotingstekort, dat bestond al vanaf die begroting is ingediend, maar komt nu
natuurlijk naar voren, omdat die begroting nu is aangepast aan de realiteit van de uitgaven die zijn gepleegd. In 3 weken hebben we echt niet veel uitgaven kunnen doen en die verder nog gepleegd moeten worden. De lonen en salarissen moeten worden betaald. Reçus, allerlei zaken moeten worden gedaan en die dingen bestonden begin van het jaar al. Dus de huidige aanpassing aan de begroting is in feite het aan de realiteit aanpassen van een begroting die ons niet tot 1 2025 zou brengen op basis van de uitgaven in de eerste helft van het jaar gedaan en de noodzakelijke uitgaven voor de tweede helft van het jaar.